De Extra opent met het bericht dat Bernie Nini Fonseca, die momenteel vastzit voor betrokkenheid op de moord op Helmer Wiels, voorlopig niet wordt overgebracht van een Nederlandse gevangenis naar de gevangenis op Curaçao. Dat heeft de rechter gisteren bepaald. Volgens de rechter moet eerst een risicoanalyse over zijn veiligheid worden afgerond. Fonseca is veroordeeld tot 26 jaar gevangenisstraf. Hij zit sinds 2016 vast. De afgelopen tijd waren er meerdere berichten in de media dat Fonseca naar Curaçao zou worden overgebracht. Veel aandacht in de krant voor het cruiseschip MS Bramer. Volgens het ministerie van Gezondheid, Natuur en Milieu heeft Curaçao op geen enkele manier risico gelopen gisteren met het aanmeren van het cruiseschip. Er zijn tests uitgevoerd door 2 artsen en ook de Curaçaose loods is aan boord gekomen. Maar alle personen waren volgens het ministerie goed besmet tegen een eventuele besmetting. In totaal zijn er bij 7 personen op de boot een test afgenomen. Tijdens een persconferentie naar aanleiding van het bezoek aan het cruiseschip MS Bramer zei epidemioloog Izzy Gerstenbloed gisteren dat het coronavirus net zo goed gedijt in tropische temperaturen als in koude temperaturen. Hij legde uit dat het virus wordt overgebracht als mensen dicht bij elkaar staan en dus van het ene lichaam naar het andere lichaam gaat. Daar heeft het klimaat geen enkele invloed op, aldus Gerstenbloed. De politie heeft uitgebreid gezocht gisteren in de wijk Gato, maar ook in de nabijgelegen wijken Suax en Sericandela. Ze zochten naar een man die eerder op de dag een overval had gepleegd op een minimarket in de wijk Gato. In de wijk werd gezocht met behulp van een helikopter van de kustwacht en hulp van de Koninklijke Marechaussee. Ook werden verschillende huiszoekingen verricht. De man werd uiteindelijk niet gevonden, maar de politie zegt door te gaan met het zoeken. Na ruim 2 jaar heeft het Openbaar Ministerie een deal gesloten met een Chinese verdachte in de zaak Avior. Die zaak gaat onder meer over ondergronds bankieren. De Chinese zakenman moet $250.000 betalen aan het Openbaar Ministerie en verschillende terreinen en spullen teruggeven zoals auto's. Daarmee voorkomt hij verdere vervolging. Verschillende tv's, veel kleren, schoenen, sieraden en telefoons. Het zijn spullen die eerder gestolen zijn, maar door de politie zijn teruggevonden. En mensen die slachtoffer zijn geworden van een overval of diefstal in de periode van 20 oktober vorig jaar tot en met februari van dit jaar kunnen aanstaande zaterdag langskomen bij de recherche aan de Caripitoweg. Daar kunnen mensen kijken of ze hun eerder gestolen spullen weer terugvinden. Een chauffeur van een kleine vrachtwagen kreeg gisteren de schrik van zijn leven. In de buurt van de rotonde bij Zeegu raakte de chauffeur de macht over het stuur kwijt, viel in de rooi en kwam met zijn auto volledig op de kop terecht. In de auto heel veel kratten, limonade en bier. Het zorgde voor heel veel schade, maar de chauffeur kwam gelukkig met de schrik vrij.